Grote volkeren vechten en vallen, maar tussendoor juichen.
landschappen, veldslagen, genocide, van het Sumerisch tot het Elamitisch en hieroglyphen, van het eerste leven tot het interbellum. Gestolen grondgebieden vertellen mijn verhalen na. Men liet ladingen en letters weg en loog wat kaarten bij elkaar. Van armoede tot ziekte kwam er van alles voorbij. Verkrachte continenten, slavernij, mensen inferieur op basis van hun buitenste. Ik ben geen zwartkijker, maar hoe superieur ik dit zichzelf zag maken, is het andere buitenste. Stenen tegen tanks, uitbuiting en onderdrukking, zag vrede telkens een mislukking worden. Dictaturen, loze discussies en propaganda op weg naar een nieuwe orde. Zag ze mij pogen te veranderen in een systeem van controle. Zag ze daadwerkelijk denken vooruit te komen, maar ze stiekem in cirkels rollen. Vele lentes liepen nog niets uit, zomer en herfst raakten kwijt. Menig lente werd zomaar winter, als in die winter tijd. Ik zag wapenhandel winnen en kinderhandel werken. Ik zag ze krassen in natuurwetten en daarna de wonden stelpen. Ik zag ze vliegen met de ruimte, maar niet de vluchtelingen helpen. Ik zag ze komen. Ik zie ze gaan. Werkelijk geloven dat ze boven mij staan. Maar ik beweeg als water. Niemand van jullie kan mij creëren of doen verdwijnen. Jullie dorst valt niet te lessen. Ik ben de vaststaande verandering in deze buitenwijk van het universum. Ik zie je zitten. Ook jij, die zo lang als ik duur leeft. Uiteindelijk verlaat ik iedereen en nog is er niemand die ooit genoeg van mij heeft. Sterker nog, jullie proberen mij te vangen. Door agenda's vol te plannen en horloges om te hangen. Tot deadlines, flatlines worden mij te confisceren. Door mij een lijn te maken en daarop te balanceren. Nu van, hè? Goeie oude ik, zie mij bewegen vrijelijk. Zojuist als ik zo dadelijk en nu ook weer net. Ik ben tijd, jij tijdelijk. Je weet me, maar vergeet me liever. Ik zal niet stil blijven staan. Verlaat ik jou, kom jij dezelfde tel weer bij me terug. Om dan echt nooit meer weg te gaan. Ik dans tussen je oren, achter je ribben, in de lijnen van je huid. De sporen in je gezicht, je komt altijd bij mij uit. Ik word omgezet in een beloning, ik word omgezet in straf. Ik wacht naast je wieg en ik zal waken op je graf. En je houdt van me, snakt naar me, je kunt niet zonder mij. Ik ben nooit dezelfde, ik ga constant voorbij. Ik val vaak in herhaling, maar ik word altijd gedist. En daarom leven jullie in één grote uitzending gemist. Maar als ik geen lijn ben, maar een cirkel, is elk einde een nieuw begin. Dat maakt het allemaal iets minder cru. Ik bedoel, gisteren is het niet lang geleden, maar vandaag is vanaf morgen het verleden. Dus dat maakt de toekomst een soort van nu. Ik zei, gisteren is het niet lang geleden, maar vandaag is vanaf morgen het verleden. Dus dat maakt de toekomst altijd nu. Ga dus wijzer met me om. Leef tot een blok. Gebruik me wijzer dan de dingen op je klok. Besef me, maar bestrijd me niet. En alsjeblieft, benijd me niet. Ik heb niet altijd alles leuk gevonden. Ik bedoel, kom ik, kom draad. Ik heel alle honden. Ik heb vleugels en geen teugels. Daarom vlieg ik en zal ik voor jou niet eeuwig duren. Je leven is geen boek, eerder een brochure. Dans dus met me. Leef het moment. Gebruik mij om te worden wie je bent. Als ouderloze kinderen, wees wie je bent en stimuleer daar ook de anderen in. Wees wie je bent, niet blijf wie je bent. Houd ruimte voor verandering. Gewoon is lang niet gek genoeg. Ik ben een gegeven, gek genoeg gewoon. Maar absorbeer herinneringen, laat ze niet enkel over aan je telefoon. Eer me een beetje, relativeer me. Klamp je nooit vast, maar knijp me uit. Werk hard, doe goed, zet door, wees mij vooruit. Oh ja, velen zeggen mij te veranderen. Je moet niet iedereen geloven. Wees een wandelaar, maak voor malafide handelaren en droomverkopers die jou een betere mij beloven door jouw taken van je over te nemen. Overleven is niet vullen maar voeden, niet lullen maar poetsen. Kom tot bezinning, alleen jij kunt je punt maken. Zoek de verdieping tot je de bodem kunt raken.
Jullie hebben allen tijd, niet alle tijd. Is die dichter al klaar met zijn laatste zin? Mooi. Dan kan ik eindelijk zeggen, jullie tijd gaat nu in. Kennen jullie het liedje Schipper mag ik overvaren? Schipper mag ik overvaren? Ja of nee? Hij komt nog een paar keer terug, dus we moeten nog één keer. Schipper mag ik overvaren? Ja of nee? Ik keek al jaren uit over een grote blauwe zee, dus ik bouwde een boot van de planken die ik vond. Van wat ik je liefdesliedjes hoorde en wat in de dichtbundeltjes stond. Ik zaagde en ik timmerde, ik spijkerde en sloeg. Met het dek achter de rug had ik nog tijd op voor de boeg. Het zweet stond op mijn voorhoofd, de kade was verlaten. Toen ik zeker van mijn zaak was, liet ik mijn schip te water. Ik vroeg, schipper, mag ik overvaren? Ja of nee? Ik keek naar bakboord en naar stuurboord en vroeg haar met me mee. Ik zei, ik heb een beeld van de toekomst en jij lijkt op de mijne. Je bent het roer dat ik mis en de wind in mijn zeilen. Reden rust in mijn hoofd, in mijn hart heerst de vrede. Mijn ziel zie ik weer spiegeld in het water hier beneden, waar het schittert, stroomt en klatert, spettert, pieter, patert, waar het zoemt, zweeft en gonst, beukt, beeft en bonst, waar het klettert, kabbelt, kollert, waar het dijkt en waar het golft, wil je bij me blijven, drijven? Samen zo de zee op, samen richting rust, samen door de storm, mijlen uit de kust, tot de maan de zon afwisselt, en dat dan keer op keer. Ik de admiraal en jij de zeemeer, min of meer op doortocht, door naar later. Samen langs gevaren tot we gevaren hebben op het water. Ik vroeg, schipper, mag ik overvaren? Ja of nee? Bij het bouwen sprak ze ook zo. Ze zei, wij gaan met z'n twee. Ik ben het kompas dat van pas komt. Wij komen samen aan. In spreken zilver en zwijgen goud ben ik jouw stille oceaan. Ik sta naast je lieve schat en ik wijk niet van mijn plek. Als slaan de koppen van de golven over de reling op het dek. Jij bent nooit meer een enkeling. En slaat het schipstuk op de rotsen, zijn we samen drenkeling. Ze riep met me, schipper mag ik overvaren? Ja of nee? Klaar om te vertrekken kwam ze terug op ieder woord. Ze bleef liever in de haven en dus sprong ze niet aan boord. Ze koos het ruime stop niet, zij bleef liever in de baai. Wel was ze zo lief om haar uit te zwaaien. Nu dobber ik alleen op de Mediterranee. Met dromen dieper dan van hier tot de bodem van de zee. Nu roep ik schipper, mag ik overvaren? Ja of nee? Ik bouwde een boot van de planken die ik vond. Om te varen op een zee die op haar kaart niet bestond. Dank jullie wel. Het werd al aangekondigd. Mijn bundel, of tenminste mijn eerste kind eigenlijk, is september vorig jaar geboren. En met jullie permissie wil ik er graag wat aan toevoegen. Ik voel me altijd heel erg asociaal in België, omdat jullie heel erg schoon en netjes praten. En waar ik vandaan kom is dat toch iets anders. De volksaard is ook anders. Los van onze rollende R en keiharde G zijn we ook wat onvriendelijker of zo. En om dat uit te leggen heb ik een echt Rotterdams gedicht. Dit is hoe wij met elkaar omgaan. Krijg toch de tering, zei hij mij. En niet eens echt voor de gein. Ik zei, nou buurman, jongen, zeg. Mag dat een griepje zijn? Deze zijn heel kort. De bundel staat vol met korte versjes en tenminste, ja, korte verhalen en nog korte versjes. Dit is denk ik ook iets waar we allemaal wel last van hebben ofzo. Ik ook nog steeds. Fluit naar de overkant. Het gedicht is vernoemd naar het gedicht van Toon Hermans. Men sprak over zijn gazonnetje alsof het pure kunst was. Het gras leek chronisch groener. Maar het is ook zo met de kunstgras.
Dan heb ik er nog eentje, klein. Onverschillig. Wat erg zeg, echt heel erg, denk ik vaak bij het journaal. Het ergste is, maar heel vaak erg, wordt het vanzelf wel erg normaal. Hebben we